Kunnen we toch een klein beetje van jouw ellende gebruiken voor een nummer? Waarom, waarom? Je hebt zelf een historis die zo leuk is. Kunnen we nog decennia mee voort? Ja, kalverliefde was het wel. Misschien zelfs min of meer een spel dat werd gespeeld. Of met je hobby's werd gedeeld. Waarom spring ik niet op? Waarom schreeuw ik niet? Hey, kom zitten, pa. Wat drink je? En hoe is het er nou mee? Weg met die strijdbijl, pa. Wij zijn zo koppig, allebei. Ik wist niet dat het zo erg was. Han Joop en zijn broers werd nooit aandacht geschonken. Zijn moeder die stierf reeds als kind. Ah, mevrouw daar op de derde rij. Doet u mij even uw ellende. Vertelt u eens, hoe kwam u erachter? Een slipje op de achterbank van de Fiat 500. Nou, die Fiat 500 is anders een heel klein wagentje. En onze top gaat investeren in een inkomensniveau. En daar gaat het ons alleen maar om, zo is het toch. Dus dat is duidelijk zo. Discriminatie van de homoseksuele medemens. Als wij niet al homoseksueel waren, dan waren we het voor u wel geworden, dames en heren. Ik maak wat hapjes. Ja, gezellig. Daar staan de nootjes. Ja, gezellig. Whisky is er ook en port, maar hoe is met jou dan? Wat een gore oude snol, je uitgescheten koude tol. Je bent een vieze loopse hond, je kop is net een blote kont. Verleg de sloer, die lijf een druk, portiek, korslet. Spinazie. U belooft lekker lang te klappen, dan beloven wij na de pauze nog een keer te komen buigen. We hebben nog tijd. We hebben helemaal geen tijd. 10 uur, zondagmorgen. En ik kijk naar je gezicht. Nu nog lig je naast me. Maar je ogen zijn nog dicht. Na vandaag zul jij niet meer bij me zijn. Er is iemand waar je meer om geeft. Dat kan gebeuren. Flink zijn, even flink zijn. En hoewel het lang zal duren, zal ik wachten tot ik niet meer denk aan jou. Ik zal wachten tot ik vrij zal zijn en net zo ver als jij zal zijn. Dus wachten tot ik niet meer van je hou.